Dames en heren, wij van Schaapaard Luid gaan het vandaag hebben over het Eurosong Festival. Ja, volg jij het Eurosong Festival? Ik zal je heel eerlijk zeggen, ik vind het niet heel interessant, maar ik krijg er wel wat dingetjes van mee en zo. Zeg maar. Ja. Zeker, elk jaar op televisie. Prachtig om te zien. Al die landen die meedoen, ja, mooi om te zien. Elk jaar, en ja, heeft u dit jaar een lievelings? Welkom in Europa. Oké, en heb je al een favoriet? Ja, Joost Klein natuurlijk. Nee. Oké, maar je kent Joost Klein wel? Joost Klein ook niet. Ja, wat vind je dan van Joost, mag vaar? Ah, kijk, ik vind hem op zich vind ik hem wel orsi. Ik vind hem origineel komen, een beetje met dat hakken. Ik zie wel op YouTube ook wel comments van oké, dit is dus Nederland. Kent u Joost al voor het Eurosong? Nee, totaal niet. Ik heb nog nooit van die jongen gehoord. En ik hoorde een nummer en ik dacht van, nou, het is gewoon een vrolijk nummer. En ik hoorde ook wel laatst dat het ook al heel veel mensen daar al positieve reacties op hebben gegeven. Omdat het gewoon een vrolijk nummer is. Mensen vinden het leuk om te horen. Dus ja, ik denk dat het wel een kans hebben is om hiermee de prijs van door te gaan. Ja. Europa Pijp heb je niet gehoord? Ook niet. Maar je weet wel een beetje het concept? Ja. Ben je gewoon voor Nederland of denk je... Nee, niet echt. Nee? Voor welk land zou je zijn als je moest kiezen? Spanje. Denk je dat hij kans maakt? Ja, jawel. Want hij begint donderdag als het goed is. Ja, kijk je er een beetje naar uit? Jawel. Ik heb er heel veel zin in, dus ik volg het ook wel. Ja, ik vind Joost... Joost vond ik vroeger, ik ken hem van vroeger, vond ik hem hard komen. En nu vind ik hem een beetje... Denk je dat hij wel kans maakt om te winnen dit jaar? Nee. Oké. Heb je al een vermoeden wie gaat winnen misschien? Ja, één zo'n gek. Één. De mensen die gewoon het raarste hard rock doen of een... Ik volg het niet zo goed, maar het zal waarschijnlijk wel zo'n... En als ik eerlijke mening geef, dan het gaat ook allemaal over politiek en dat soort shit en zo. Je weet toch, bro. Ik ben gewoon heel eerlijk. Dat is mijn mening, man. Ja, de tv staat aan donderdag. Absoluut, zeker. Altijd gezellig, een paar hapjes erbij, een drankje erbij. Met wat vrienden erbij of kennissen. Ja, altijd leuk, Songfestival.